Staan vast precies. Goed zo. Wat doe je? Goeie. Ik heb mijn pony mee nog. Nou, wat leuk. Vind je dat mooi? Ja, wat een dikke neer. Ja. Even draaien. En op. Nice. Doei. Oh, prachtig, prachtig, prachtig. Oh, oh. Ik ben hier verzorgende, ik werk in de thuiszorg. Het was eigenlijk zoals een grapje van eenmalig van goh, ik zei het in de activiteitenbegeleidster. Is het leuk dat ik deze een keer, toen hiek ze beide mij trouwens, maar de ponies een keer langskom. Nou, toen zei ze al, ja, zoen ze ik in de lift kennen. Ze zei dan kunnen we bij de huiskamers deel. Ik zei, nou ja, dat gaan we dan maar proberen. Ik zei, dan zien we wel hoe dat gaat nou. Nou ja, dat werd natuurlijk een groot succes, want ze wonen wel de lift in. Dat is echt, ja, echt machtig, maar die liet ze dingen. Maar het moet een hobby blijven. En, want ze zegt ik wel eens na je carrière. Ik zei nee. Ik zei dat wordt wat te volle. Ik zei het moet voor de pony ik heel leuk blijven. Want hey, je krijgt wel reacties, ja, maar ja, en het welzijn van het hinderke. Ik zei nou, ik zei had je in de gaten hebben dat ze haar nog hebt. Nou, dan moest ik maar stoppen. Wil je hier blijven? Nou, dan moet ze maar bij jou op de kamer. Ja. Oh, dat wordt wel een beetje krap. Ja? Dat wordt een beetje krap. Dit is geweldig, geweldig, geweldig. Dat dat nou mij. Ja. Prachtig, prachtig, prachtig. Schitterend. Ja. En zo lief, hè? Zo lief. Zo'n beestje, ja. Want hij je wat met hinders? Ja, ik vind ze lief en inwendig ben ik er ook wel een beetje bang voor. Nou, Ja. dat is je net om te merken. Nee, ze. Ja, toen werd een groot hinder. Ja. En die kwam ik op met jou. En die heb ik zoeken naar eiken aan. En toen die er, tjo. Dat. En toen schrok ik even. Ja. Tjo, hij slikt. Ah, prachtig beestje. Ah, ja, zo Jessa. Nou, Dan vreeg ze ik, ja, met ze dan het poep en plas. Ik zei, nou, tot nu toe had ze dat nog net in huis dienen, sis maar. Dus dat, nou ja, ik heb het dan toch wel redelijk opvoeden, nee. Nou, goedemorgen. we zien nog een klontje, ik weet Nee, ze biedt net. Maar ze denkt wel, oh, lekker snoepje. Ja, ik word er heel blij van en gelukkig. En het binnen oudere mensen, die hebben natuurlijk al een heel leven achter zich. En dat je dan nou, nog iets van enthousiasme en blijdschap naar je taal brengen kunnen nou in dit geval. Ja, en dat is denk ik mijn doel of zo. Ik vind dat gewoon prachtig om mensen blij te maken, ja. Lekker zacht, hè? Ja, het is. Een kuifentje. Ja, correct als de baas. Nou, dit is het. Nou, dit is een mooie. Vindt u het zo mooi? Ja. Schitterend mooi. Ja. Dit is Daisy. Daisy heet je. Mooie naam, hè? Daisy. Op de groen, daar lijkt niks van dat. Het ze? Oh, ik ben niet veel. Ah, dat is het wel, hè? Dat is nog net eerlijk. Nee, dat is nou net zo aardig. Dogen hier. Dan staat hij toch de meeste. Ja, ik weet niet, hinders. Ja. Friese hinders. Friese hinders. Ja. Ja, ze zijn nog steeds Ja, weet ik wel, weet je wel, hoe zie je het nog lekker. cadeautje. Dus is ik wel vaker, het is echt een cadeautje hoe de mensen reageren en nee, wat het losbrengt. Lekker zacht, hè? Haha, haha. Dag, doei.